you're gone, I know you're gone, but I don't feel what I know. I know you're gone, I know you're gone, but my mind ain't in control. Hier zitten reigers en aan de andere kant van de kooi zitten ooievaars. En die zijn uit de nest gewaaid. Nou, dit is de voeging. Dit is een soort van ziekenhuis voor dieren, wilde dieren. En die verzorgen we dan als ze hier binnenkomen. Mijn moeder is hier de baas en we wonen hiernaast. Ik vind het heel leuk om hier te zijn, om vogels op te voeden en groot te brengen. En als het kan wil ik heel graag mijn moeders taak overnemen. Ze kunnen ziek zijn, gewond en tegen het raam aangevlogen. Sommigen zijn gedumpt. Of de mensen denken dat ze alleen zijn, dat de moeder weg is bijvoorbeeld bij jonge beesten. En dan brengen ze hem ook hierheen. From the day that I met you, I stopped feeling afraid. In your arms I feel sick. In your arms I feel. Nou, ik ben nu de specht aan het voeren. Met de geweekte hondenbrokjes. In your arms. I miss you so, I miss you so. And I'll miss you till I'm old. I miss you so, I miss you so. But my fears will. Nou, dit is een bunsing. Ik geef hem nu warme melk. Hij heeft nu 5 cc gehad en hij moet 10 cc hebben per dag. Heel schattig. Ja, want is dat dan niet erg als ze weer vrij is? Nee, helemaal niet. Het zijn wilde dieren, dus ze moeten ooit wel weer eens los. In your arms I feel safe. In your arms I feel safe. From the day that I met you, I stopped feeling afraid. In your arms I feel safe. In your arms I feel safe. From the day that I met you, I stopped feeling afraid. In your arms I feel safe. En als ze groter zijn en beter zijn, dan kunnen we ze loslaten in de natuur. Zodat ze weer allemaal vrij kunnen en weer de tweede kans krijgen in hun leven. In your arms, I miss you so, I miss you so. And I'll miss you till I'm old. We zien ik rek een keer op Maas die ons zijn honk, dat is nou. En ik ging een paar in de boezen, maar dat ben ik eigenlijk al wat vergeten. Want een van de jongens kwam met de band. Toen zei ik zei, we kunnen wel even een stukje door wachten. En toen zijn mijn kameraden, Jack Ringersma, maar ik gewoon op film zat. Die zou de volgende week aan mij nemen. En toen kwam de planner, die plant altijd wat mij neemt. Die snijdt nog inmiddels. Die kan maken en die de volgende week erop. We gaan een WhatsApp-groep met al. Uit het voesje. Uit het voesje. Dit is een Drents wasje, dacht ik. Nee, wie Achterburg, hoe heet het nou was? Gariep. Gariep, het hart van Friesland. Gariep. Zeker. Hou je hoor aan? Nee, die hebben we nog. Ja, Dit is Diezelfde die net zo fijn is, zeg maar. Eén pal, hè? Wat is honing? Nou, dit is net... Het spiet me om. Dit is net heel lekker. Nee, Hoe kan die van Siberen? En dan maakt Siberen nou het verhaal en wie vertelt hoe zo'n deze kamer hebt. Achter de schermen kan dat mooi verteld wel. Maar... Siberen, vertel eens even. Nee, dit is op internet ik zie dat Veldinga in Tietje, dat die bezie. Toen had ik er een henne was. Ik kon nergens een winkel vinden, maar die weet er net. Toen ik dacht van mij. En toen op het huis noemen, daar had ik een hond bellen. En die man die maakt toch droge wassen.
Dit Dit is is met Ali en Brenda. Ali en Brenda. Ik zeg matig. Nou, ik vind het goed. Nee, ik vind het goed. Hoe is het mensen? Hey, maar dat wist je er binnen. Ja, maar dit mag nog net naar eindoordeel. Ik vind het sowieso lustig. Hij mag mij er nog een keer om. Ik maak het wel gauw, ja, maar er zijn wel verschillen. De ene wel beter dan de andere. Dit is wel preunen, Willem. Ja, dat is een hakken, maar dat is net fijn. En nu maar een spansje. En ik dan het slepen kon aan de kamer even onder. En dan krijg ik een stukje door last van mijn man. En dan ga ik erbij en dan sleep ik voor het huis. Maar dat gaat wel geholpen. Dit is een keer wel achter de bar, want dat werd hem net. Maak het mee, ja. Ik zeg je al vertellen, hè. Het zit zo. We gingen live denken in de beeldwasjes en we zijn, die ben net fijn. Nou, we zijn, wie mag mij een diertje drooien. Dat heb je net een succes, want we hongen in droog. Ik zei, een week later was het allemaal net, hè. Dus dat is weer raar in de war. Maar de meeste wasjes die we liggen drooien, die we er net minder op. Die zijn lekker. Maar ben je met hoe het algemeen wat makkelijker eens dat het gaat om het proen, want het dit dat persoonlijk smaakt? Ja, dit is bier, maar dit is een beetje dit gaat een beetje roerwijs, zeg maar. En dan kijk ik voor de bouwvak, dan pakken we de 4 blakkers eruit. En dan komt de nummer 1 eruit, hè. En dan geven we dan elke waar die jongen.